Heel goedemorgen, welkom bij deze marktupdate van BNP Paribas. Walt Disney trok de Dow Jones met een stevige plus van 7% nog in het groen, waar de Nasdaq fractioneel lager sloot. VS en China blijven verschillen zien in een eventueel te sluiten akkoord. Volkswagen gaat elektrische auto's produceren in een nieuw te bouwen fabriek in Tennessee. In Japan blijft de economische groei vertragen en ook de Chinese industriële productie trok met 4,7% onder de verwachtingen aan. Alibaba overweegt een tweede notering in Hongkong en wil 13 miljard ophalen. In Amsterdam opent ondertussen de beurs een fractie lager. De Duitse economie kan een recessie nog nipt voorkomen met een groei van 0,1%. Nationale Nederlanden kan vanmorgen de matige verwachtingen overtreffen met de resultaten over het derde kwartaal. SBM Offshore heeft een sterk derde kwartaal achter de rug waarbij de omzet met bijna 10% aantrok en men geeft dan ook een positieve outlook af. Altice presenteerde gisteren na beurs nette cijfers. De schuld van het bedrijf trok echter wel verder aan naar ruim 30 miljard. En TomTom gaat samen met de Universiteit van Amsterdam een laboratorium opzetten voor kunstmatige intelligentie bij routekaarten samen met zelfrijdende voertuigen. Adyen tenslotte gaat een betaalkaart introduceren voor klanten, zowel fysiek als virtueel. Dan de agenda vandaag, onder andere economische groei uit Nederland. We zien economische groei uit de EU, producentenprijzen en steunaanvragen uit de VS en om 5 uur de olievoorraden. Vandaag koninklijke olie ex-dividend en morgen gaat Aprum ex-dividend en dat is een kleine 35 eurocent. Bij de analisten Berenberg zet Boskalis op kopen, koersdoel 28. Bank of America zet Altice op een hold, koersdoel 6. En Kempen zet Vopak op kopen met een koersdoel van 53 euro. Dan zijn er diverse analisten die zien SAP oplopen, koersdoel gemiddeld 135. En een buy-advies, Société Générale zet Unilever op verkopen met een koersdoel van 47 euro. En morgen is er weer een markets update van BNP Paribas.